En wat we trouwens ook niet moeten vergeten... in het feestgedruis rond de nieuwe regering is wie onze huidige premier is. Namelijk... Dick Schoof. Nee, dat wist ik natuurlijk wel. Weet je nog dat hij er opeens was, een paar jaar geleden? En dat was wel even wat anders dan Jette met zijn aan de slag. Hier, dit was Schoof toen hij het regeerprogramma mocht presenteren. Dames en heren, veel mensen weten precies wat ik bedoel als ik zeg aan de slag. Oké, het was letterlijk hetzelfde, maar toch, het voelde anders. Het voelde anders. En inmiddels is Schoof natuurlijk demissionair... maar zolang Jette niet is beëdigd, is hij toch echt onze premier. En hij was natuurlijk al bepaald geen player op het wereldtoneel... maar sinds hij ook nog dubbel demissionair is... wordt hij al helemaal niet meer serieus genomen. Dat zag je ook rond die Groenland-kwestie. Begin januari kwam een aantal Europese landen met een verklaring... dat alleen Groenland en Denemarken gaan over Groenland en dus niet Trump. Die verklaring die was ondertekend door de leiders van eigenlijk alle serieuze Europese landen... maar niet door Nederland. Waarom deden wij niet mee? De reden daarvoor is heel helder. We zijn niet gebeld en dus kwam premier Schoof demissionair. Premier Schoof niet verder dan een social media bericht later na die verklaring. We kunnen hem even laten zien waarin hij zei... ik steun dat natuurlijk. Maar ja, hij hoort er niet bij. Arme Dick. Maar het klopt wel dat we er niet bij horen. Want check, op 11 januari was een groep Europese landen plannen aan het maken... voor meer militaire aanwezigheid op Groenland. Even kijken, 11 januari, dat is dus 3 weken geleden. Waar was Dick toen? Waar heeft u nou het meest van genoten? Bij het strand. Dat was echt wel lekker. Dat was lekker hard. Zat u nog te twijfelen, wel of geen blote benen? Nee, ik had van vanmorgen wel lekkings. Ik zat links en dummer, doe je dat, die jasje aan, over mijn muts op. U wordt natuurlijk door iedereen herkend. Hoe gaat dat onderweg? Ja, dat is ontzettend leuk. Want zo, hé, de minister-president, hé, Dickie, Schoofie, stel hem op. Dus de hele wereld houdt zijn adem in. Gaat Trump Groenland aanvallen? Hoeveel fregatten moet Europa die kant op sturen? En Schoof is bezig met het dilemma wel of geen legging. Maar volgens mij weet ik waarom we Schoof bijna nergens meer zien. Want tijdens het World Economic Forum in Davos werd hem gevraagd... of hij nog plannen had als er eindelijk een nieuw kabinet is. En toen zei hij dit. And what are your plans? Yeah, well, I'm officially already retired. Hij denkt dat hij al met pensioen is. Dick, je moet nog een rondje. Straks gebeurt er iets, valt Trump ons aan... staat Dick ergens een mooie camper uit te zoeken. Met een handig vakje voor de leggings. Ik denk trouwens wel dat het tijd wordt dat hij met pensioen gaat. Hier. Yeah, in a few days I will be 96. Will I say correctly? No, 69. What is it? 69. Well, anyway, yeah, You're 69. definitely very, Yeah, you're much 69. younger. 69, yes. En mijn naam is Ruud Lubbers. Nee, nou moet ik het goed zeggen. Nee, Colijn. Nee, goedemiddag. Oh, dit is de plantenbak. Oké. Goed, Schoof is dus bijna weg, want straks neemt Jette het over. Maar die man naast Schoof, dat is natuurlijk Mark Rutte. Die bestaat ook nog. En die voelt gek genoeg ook nog een beetje als onze premier. Ja, toch? Meer dan Schoof in elk geval. En Jette moet natuurlijk nog beginnen, dus eigenlijk heb ik bij Rutte nog steeds het meest van... ja, dat is hem. Maar hij is natuurlijk niet meer de premier. Ja, hij is al een tijdje secretaris-generaal van de NAVO. En dat is een belangrijke functie, zeker nu. Dus ik vind het ergens ook best wel cool dat een Nederlander dat doet. Maar een deel van Rutte's taak bij de NAVO is natuurlijk Amerika en dus Trump te vriend houden. En ik weet niet of je het de afgelopen maanden hebt gezien, maar dat werd echt steeds ongemakkelijker. You are a man of strength, but you're also a man of peace. When it comes to the high north and the Arctic, you are totally right. And I really want to thank you for everything you are doing. I want to thank you again for what you did since coming in January. Under your leadership, this alliance is stronger than ever. Really, thank you. This is important. Ja, hier geeft hij hem gewoon een hand. Maar er zijn mensen die zeggen dat die mysterieuze paarse vlekken op de handen van Trump eigenlijk zuigschoenen van Rutte zijn. En je weet het niet. En het klinkt onvoorstelbaar dat het voortbestaan van de NAVO afhangt van of Donald Trump de juiste complimentjes krijgt van Mark Rutte. Maar het krankzinnige van Donald Trump en zijn ego is dat het dus wel van zoiets af kan hangen. En dat is al een tijdje zo, maar ik was een paar maanden van de buis en ik dacht misschien is het toch goed om nog even stil te staan bij hoe fucking crazy dit is. En misschien denk je wel, doe rustig, we weten het wel joh, het went, maar het went niet. En bovendien, als je denkt, crazier kan het niet, kan het toch weer crazier. Zoals vorige maand
Toen Trump een bericht schreef aan de premier van Noorwegen... waarin hij zei, omdat jullie mij geen Nobelprijs hebben gegeven... wat al gek is, want daar gaat de Noorse regering helemaal niet over... daarom ga ik vanaf nu niet meer alleen aan vrede denken... en daarom wil ik complete en totale controle over Groenland. Dank u wel. Het is een soort explosieve, maniacale kleinzieligheid... waar de hele wereld voor moet sidderen. Een paar dagen daarvoor had degene die de Nobelprijs wel had gewonnen... Maria Machado, haar prijs al aangeboden aan Trump. Ook om hem een beetje te paaien natuurlijk. En toen heeft hij die prijs van haar dus serieus aangenomen. En trots, jongen, hier, kijk dan. Wie doet dat nou? Wie doet zoiets? Alsof Femke Bol al haar medailles naar mij opstuurt... omdat ze een gunst van mij wil. En dat ik dan tegen jullie zeg... jongens, moet je kijken hoe hard ik kan rennen! Wie doet het? Maar goed. Maar goed, als je dit ziet, dan snap je dat de vraag of Trump Rutte aardig vindt... daadwerkelijk het verschil kan betekenen tussen wel of geen voortbestaan van de NAVO. En ja, het is super gênant al dat geslijm, maar het is dus tactiek. En laatst leek het ook nog te werken, ook. Want na die Groenland-crisis vorige maand riep iedereen... Trump draait naar gesprek met Rutte. Groenland heffingen van de baan. En hier, kijk, oliemannetje Rutte flikt het keer op keer. De situatie rond Groenland is voor nu gesust. En het krankzinnigste van deze hele situatie is nog wel... dat iedereen ziet wat hier gebeurt. Dat Rutte niet echt een vriend van Trump is. Dat hij hem niet echt een goede leider vindt. Ik weet dat, jullie weten dat, Poetin weet dat, Xi weet dat. Zelfs mijn robotstofzuiger zei laatst... Hij praat er met een beetje naar de mond, hè? Ja. Letterlijk elke aardbewoner die Engels verstaat kan zien wat hier gebeurt. Behalve één man, namelijk deze. De machtigste man op aarde. Die denkt als enige oprecht dat Rutte die complimenten echt meent. Maar zelfs hij lijkt het soms toch ook nog een heel klein beetje verdacht te vinden, die complimentjes van Rutte. He's done a good job today. We were friends from the day one. He knew exactly how to play me. Oh, you knew how to play me. Ja. Mooi opgelost, Mark. Serieus, best wel een knappe redding eigenlijk. Oké, dus dat is hoe Rutte met Trump omgaat. Maar de grote vraag van dit moment is toch... hoe moet Europa zich opstellen tegenover Trump? Als vriend, als vijand, lief, voorzichtig, onderdanig of juist keihard? Want het verhaal dat Trump Groenland niet meer wilde na een gesprek met Rutte... dat heeft ook nog een andere versie. Rutte heeft dat heel goed gedaan. Maar er is nog iets anders. De beurzen waren op het moment dat Trump heeft gezegd... dat hij Groenland ging aanvallen, gingen onderuit. 2%. U zegt, valt wel mee. Dat valt niet mee, dat is veel geld. Nou, 2% valt er wel mee. Dat valt niet mee. Oh, valt niet mee. Dat is veel geld. Dat is veel geld. Oké, Twan. Ja. Dit wordt gewoon heel erg duur. Ja, Twan, dankjewel. Ja, ja, het was dus niet alleen het geslijm van Rutte. Het waren ook de dalende beurskoersen die Trump hebben afgeschrikt. En waarom daalden de koersen? Nou, mede doordat Europa een keer zijn tanden heeft laten zien. En dan bedoel ik niet die paar soldaten die we naar Groenland hebben gestuurd... maar vooral dat we hebben gedreigd met ons allercoolste wapen... de handelsbazooka. Dat is een pakket keiharde sancties om Trump mee af te schrikken. Dat klinkt vet, toch? De bazooka. Hangt er trouwens wel vanaf wie het zegt. Die big bazooka. Toch minder vet. Toch minder vet. Maar misschien is dit wel de beste tactiek, hè? Hard zijn. Keihard. On-Europees hard. Maar hoe ziet dat eruit? En kan Europa dat wel? Of zijn we te zwak? Zijn we veel te zwak? Zijn we te verdeeld? Ik heb daar van alles over te zeggen, maar daar kom ik later deze week op terug. Voor nu wil ik tegen de huidige premier Schoof zeggen... je bent niet met pensioen, hou vol. Over 4 jaar ben je 100, dan mag je stoppen. Tegen Rutte. Tegen oud-premier Rutte wil ik zeggen... het is allemaal niet fraai, maar hou vol, thank you, this is very important. En tegen aankomend premier Jette... heel veel succes met het leiden van kabinet Jesselgus 1.